De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes, lof zijt u Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen, nu is de mensenzoon verheerlijkt en God is verheerlijkt in hem. Als God in hem verheerlijkt is, zal God ook hem in zichzelf verheerlijken. Ja, hij zal hem spoedig verheerlijken. Kindertjes, nog maar kort zal ik bij u zijn. Een nieuw gebod geef ik u. Gij moet elkaar lief hebben. Zoals ik u heb lief gehad, zo moet ook gij elkaar lief hebben. Hieruit zullen allen kunnen opmaken dat gij mijn leerlingen zijt, als gij de liefde onder elkaar bewaart. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Beste broeders en zusters, op deze 5e zondag van Pasen wil ik u graag lezen uit een bundel van paasspreken van onze bisschop Harry Smeets. Een bundel dat hij onlangs vlak voor Pasen gepubliceerd heeft en waarin hij ons meeneemt in een aantal preken die hij in de afgelopen jaren, toen hij deken was van Venray, geschreven heeft voor de eerste paasdag, voor paaszondag. Hij schrijft, sinds mijn priesterwijding zie ik mij elk jaar voor een onmogelijke opdracht geplaatst, preken met Pasen. Het zou verboden moeten worden, schrijft onze bisschop. Niet omdat ik te lui ben om een preek te schrijven en ook niet omdat ik geen zin zou hebben om aan de mensen in de kerk een boodschap mee te geven. Nee, preken over Pasen is gewoonweg onmogelijk. Want hoe kun je nu iets zeggen over dingen die ons bevattingsvermogen mijlenver te boven gaan? Dat Jezus verrezen is en dat hij de dood overwonnen heeft, is met een gewoon mensenverstand niet te begrijpen. Je kunt het alleen maar geloven en ingetogen vieren, beginnend in de stilte van je hart. En vandaag wil ik daarom graag uit een van deze preken voorlezen. De preek over de blindgeborenen. Sinds kort kan ik zien. Mijn blindheid, die ik van mijn geboorte af kende, is verdwenen. Hoe geweldig ik dat ook vind, toch trek ik me nu even terug in een van de hoekjes waar ik vroeger zat, toen ik nog blind was. Ik trek me terug en sluit mijn ogen om tot mij te laten doordringen wat ik gehoord heb. Toen ik nog blind was, was ik afhankelijk van mijn ouders. Ik deed mijn best om zelf wat bij te dragen aan mijn onderhoud door te bedelen, hier in Jeruzalem. Want wat moest ik anders? Wat zien was, wist ik niet. Horen daarentegen kon ik beter dan menigeen. De geluiden om mij heen vertelden mij of het druk was in de stad, of de stemming onder de mensen rustig of opgewonden was. Voordat anderen het zagen, hoorde ik al of er Romeinse soldaten marcheerden. En ik herkende de meeste mensen uit mijn omgeving aan hun stem. Soms aan het hoesje dat voor hen uitging, of aan hun veerkrachtige of slepende voetstap. Meestal zat ik in de buurt van de tempel. Daar kreeg je het meeste toegestopt. Van tempelbezoekers die een offer kwamen brengen, of die zich vergaapten aan de tempelschatten. Uit de richting van de tempel kwam een paar weken geleden een rabbi met een paar leerlingen. Hij heette Jezus. Zijn leerlingen spraken over mijn blindheid en de oorzaak ervan. Zij spraken niet met mij, maar over mij. Het leek alsof de leerlingen mij daarbij niet zagen staan. Alsof ik niemand was. Alsof ik niet kon horen wat ze zeiden. Maar ik hoorde hen goed. Jezus zei uiteindelijk, ik ben het licht van de wereld. Hij zag mij wel, kwam naar mij toe en streek met slijk over mijn ogen en zei, ga je wassen in de vijver van Siloam. Hoewel het de eerste keer was dat ik zijn stem hoorde, raakten zijn woorden mij. Door zijn woorden, in zijn stemgeluid, hoorde je gewoon liefde. Ja, liefde kun je horen. Dus luisterde ik en ging ik naar de Siloam. Dat was gemakkelijk te vinden. Naar het zuiden lopen, de benedenstad in. Voornamelijk dus de zon in het gezicht houden
Dat was goed te voelen. Dan de trappen af. Ik waste mij en kon zien. Eerst nog met de ogen knipperen tegen het felle licht dat ik nooit gekend had. En toen zag ik de wereld. Mijn genezing werd uiteraard gauw bekend. En de eerste tijd daarna had ik geen rust meer. Mijn ouders, de buren, de schriftgeleerden, iedereen had het erover en wilde meer weten. Vooral over die Jezus. Ik kon alleen maar gewoon zeggen wat er gebeurd was. Dat ik naar zijn woord geluisterd had en nu kon zien. Zo eenvoudig was al mijn verhaal. Zo eenvoudig al mijn verhaal was, zo moeilijk vonden de anderen het om dat te geloven. En zo moeilijk vond ik het om te begrijpen wat verleden week hier in mijn stad gebeurde. Dat zij dezelfde Jezus die mij de bevrijding uit de blinde duister gaf, het levenslicht hebben afgenomen en in een aardedonker graf hebben neergelegd. Nu is het zondag en er gaan geruchten, tegenstrijdige geruchten. Wat zeker is dat het graf nu leeg is. Van de kant van de tempel komen verhalen dat zijn leerlingen hem ergens anders hebben neergelegd. Maar enkele van de leerlingen beweren dat hij verrezen is. Engelen hadden dat aan een paar vrouwen gezegd. Wat zoeken jullie de levende bij de doden? Hij is verrezen. Maria van Magdala dacht ook eerst dat ze hem hadden weggelegd. Maar later heeft ze hem gezien. Met eigen ogen. Hier in mijn hoekje zitten realiseer ik mij wat het frappante is. Niemand heeft het moment gezien dat hij uit de dood zou zijn opgestaan. De soldaten die moesten waken hadden hun ogen zelfs dicht gehad, zegt men. Van de eerste tot de laatste die het erover heeft, niemand heeft het gezien. Uiteindelijk moet iedereen het dus hebben van het horen. Ik zei het al, mijn oren zijn altijd goed geweest. In mijn gedachten ga ik nog even terug naar de dagen van mijn genezing. Een tijd na mijn genezing ontmoette ik hem, zag ik hem. Hij vroeg mij toen ook niet hoe het met mijn ogen was, maar of ik geloofde in de mensenzoon, in Gods zoon, die de dood overwint. Ik geloof, heb ik toen gezegd, dat hij weer leeft. Ik kan het goed geloven, ook zonder het gezien te hebben. Zelfs al zou ik blind zijn gebleven, dan nog zou ik geloven, ook zonder te zien. Aan zijn stem, aan zijn woorden hoorde ik dat het leven in hem zou overwinnen.